Het komende jaar wordt hier het werken aan de verdubbeling van de dik. En dat betekent onder oren dat het kruispunt net te broeken is. In steeds daarvan moet het verkeer hoe deze snelle paralleldik. En daar moet zowel fietsers doorheen, landbouwverkeer, autoverkeer uit Achterlonjeren en ik het bouwverkeer van de N318 die maakt het Rikkerbroek van. En dat ken er. En dat smiet gevaarlijke situaties op. Het riet toch wel de hele dag behoorlijk aan. Zeker op squaletien en morgen zouden de mensen naar het werk te gaan. Dan is het bouwverkeer ook al hier en los. En dan is het gewoon regelmatig heel erg gevaarlijk. En die situatie bleef nevens de partij nog rond eind 2016. Pas dan is dit stuk van de dik klaar. Ik bij Zwartborkerij de Gagelpollen zitten ze er maar in de magen. Ik harren cliënten met een nou deze gevaarlijke dik. Ja, er is een heleboel landbouwverkeer wat ook over de ventweg gaat. En als die de jongens in moeten halen, ja, dat is gevaarlijk. Die trekkers zijn breed. En die jongens die zijn soms onzeker op de fiets. En dan wijken ze wat verder uit als dat nodig is. En dan staan ze in de blubber. Ja, dat is niet de bedoeling, denk ik. Nevens Oost-Stellingwers belang moet er een neetoplossing komen. Wij zelf zijn of een Noordbregen voor fietsers hier over de N318 of de paralleldik breder meidje met een fietsstrook of zo breed dat de fietsers in ieder geval veilig het orenverkeer passeren en voorbij kunnen. Morgen wordt er in de gemeente hier van Stellingwerf over de verkeerssituatie praten.